De wijziging van de wet op de staatsschuld is gisteren met 26 stemmen voor en 12 tegen aangenomen in de Nationale Assemblée. VHP-parlementariër Aziz Kumar Gayadin haalde aan dat deze aanpassing noodzakelijk is, zodat de wet kan voldoen aan de hedendaagse behoeften en er een transparant beleid gevoerd kan worden. De wetswijziging is ook bedoeld om de overheid in staat te stellen leningen af te lossen, meent Gayadin. En dat is de voornaamste doel, zoals ook door de minister aangegeven. Dus men moet niet hier doen alsof zaken niet afgehandeld worden, terwijl de regering duidelijk heeft aangegeven hoeveel er tot nu toe gedaan is, aflossingen zijn gedaan, maar dat het land in grote problemen komt als men verder gaat. En dat is bij de begrotingsbehandeling ruimschoots aan de orde gekomen. Minister Stanley Dagobasching van Financiën en Planning is ingenomen met de wetswijziging. En is van mening dat wanneer de wet wordt uitgevoerd, het een ieder ten goede zal komen. De wet is op essentiële punten gewijzigd, wat ertoe leidt dat er een betere registratie van de staatsschuld kan plaatsvinden. Ook is er een publicatieplicht in de wet opgenomen. Dus het Bureau voor de Staatsschuld is verplicht te publiceren en is verplicht te publiceren 6 weken na verloop van het kwartaal. Er is geen sanctie in opgenomen, voorzitter. En wij denken ook dat het verder geen consequenties kan hebben. Ik denk dat we refereren naar de behandelingen eerste ronde, waarbij we zeggen van tot nog toe levert dit geen problemen op. Je kunt natuurlijk alle details proberen dicht te timmeren in een wet. En een wet heel groot en omvangrijk maken. Ik denk dat van belang is, zorg voor een goede administrateur-generaal en een goed overzicht, een goed toezicht. En zorg ervoor dat daarmee zaken goed afgedekt zijn. Wij denken dat goed loopt. De NDP-fractie heeft tegen de wijziging van de wet op staatsschuld gestemd, omdat de fractie van mening is dat er op heel wat punten onduidelijkheid heersen. Deze wet op staatsschuld is in 2002 aangenomen en in de afgelopen jaren reeds 5 keer gewijzigd. Deze nieuwe wijziging is op 18 januari 2023 ingediend door de regering.